What does your daily driver look like? Is it clunky? Slow? Unexciting? Have you entertained the thought, just for a second, of making your unextraordinary grocery getter more extraordinary? Let a master builder help indulge your delusions. By this time, you may be familiar with our friend Master Milo. He's the mastermind and mechanic behind wacky inventions like the whip car and the VW roll golf. Today, he's back with something one could only describe as a cross between a hamster wheel and cheap fairground ride. How YouTuber Master Milo transformed a small Ford into the ultimate stunt machine. Hey mensen, top dat jullie weer kijken. Hier achter mij staat onze verkorte Ford K. Hij moet eerst nog een stukje korter worden, want hij is nou nog te lang. Ik denk dat we hem eens in de werkplaats gaan zetten en eraan gaan beginnen. Ha! Dat past me net. Kijk. Het begint dan best wel op de tekening te lijken. We hebben hier nog een grote hoepel nodig natuurlijk. Hij zit erop, maar hij past een beetje te strak. Hier. Ja, dat is niet goed. Ik denk dat we die zijwangen nog een beetje uit elkaar moeten drukken. Zou daar maar in zitten? Misschien moeten we de voorruit er maar even uithalen. Als je dan moet kotsen onder het rijden, dan valt het tenminste naar buiten. Kijk wat we allemaal gemaakt hebben. Ingekorte auto, hoepelwielen er rondom. En om te sturen hebben we aan weerskanten een rem. Hoppa, voor links en voor rechts. Ik denk dat ik daar niet meer woorden aan vuil moet maken. Rijden!